Udi Ros is dit hier dwaande met een afscheidstournee door de vierde klasse A van het Snijsvoetbal. De club had er verkeersen om van Takamir op Sneun te spelen. Nou, als je naar het ledenaantal, dan is dit op het moment neergaans. Dat betekent dat wij, hoe we dat oplossen met door de vergrijzing en weinig aanwas van jeugd, zullen we dat net beter op wordt. Dus wij zijn van, als we blijven doen wat we altijd niet in hebben, dan kunnen we beter een oren stapmeidje en daar is de Sneur volop beter voor. Het bestuur van Udi Ros had alle voetbaljende leden en vrijwilligers in het voorvregen wat ze van de oerstap naar Sneur vonden. 80% van die mensen had ongeveer achter de kar van de Sneur te staan. Daarbij ook de aanvoerder van het Snijsteam. De leeftijd van uw selectie gaat wat omheen. Mensen krijgen een gezin en die willen snijden zoals even een vrije snijden. Of wedstrijden van de Veen. Ben ik vaak op snijden met je, dat mij we graag. Ik in Sienne ben nog. Ik denk dat meer dan de helft van de seizoenkaart heeft. Ja, het zijn al je liedste dingetjes die mij wegen om wedstrijden lekker op sneursvoetballen kennen. De oerstap naar Sneun had net al in de voordelen van de voetballers uit Nijenwanne. We zijn een omnivereniging, die leidt we terug eigenlijk alleen nog maar vrijwilligers. Nou, de druk van de vrijwilligers wordt ik lietser dat we alles op Sneun doen. Dus dat is een mooi bijkomend voordeel. Dus Takamir, Sneun, mag die Nijenwanne wezen? Ja, absoluut. Daar gebeurt het. Wel is het dan nog de vraag of vierde klasser Udi Ros Takamir op Sneun ook in de vierde klasse onder de bak mee. Ik denk dat als wij de bromstap met de meisjes naar de vierde klas, dan willen wij natuurlijk promoveren naar de vierde. En dan was met wij gewoon mijn jonge groep, mijn trainer uit het dorp, moeten wij weer een gezellige, leuke club worden. En gewoon leuk meedoen in de vierde klas. Maar of het nou vierde of vijfde klasse wordt, de nieuwe trainer Willem Skokker zocht dat de oerstap naar Sneun nou al vertuten die een had van zijn selectie. De topscorer die hadden we te kennen dat hij Ori weer begint. En, omdat je hem naar de Sneun ging? Ja, omdat we naar de Sneun gaan. Dan had er staan gewoon voor de familie en voor de band natuurlijk. Dus dat is hartstikke mooi.